Maar die elements, als die mekaar die ja. We zit zo bang voor te lieven in Zuid-Afrika. Daarom raak ik zo das oor die kaarten hip-hop. Het mensen denken, ik raak pijn mijn kop af. Maar een man kan zeker niet vandaag zijn case blij mee. Als met de actie rip, wat die entertain niet. Wat die entertain niet. Malibu was er hier. Ik kan niks horen. Malibu was er hier. Als er hier. Als je hier is ramen spelen. Nou van geboorte af. Ja, ik krijg zo ingebracht. Een superstar in les op cameras. Ik kan niet helpen, dus is zo wat Emson, Afrikaans rijmkleed spelen. Spelen. Afrikaans rijmkleed spelen. Oh, morgen met ik gaga. Nog wat in mijn kabinet. Kamers worden mijn baas in het. Jullie kaapstraat in het. Poes een mini-pin. Oh, dit is een slangwinnen. Wordt gelabeld als een OG. En dan maken ze kabinet. Maar ik fikkelen spaart fikken. Met z'n soepnaat, ze skijf door, met z'n dansfikken. Lang missen, jij achterna ik. Skijf, trek mijn zwaartikken. Uit, nou verstaan ik een. Vreemd, ja mekaar ik. Strijd, dongen, strak, saap, ze ook werk, drie stages, wees. Als een feit, als ik jou greep, word ik gebijt. Nobody hier, nobody tijd, nobody ogen, ze wordt ontbijt. Zo zeg jelly blauw. Los de gaten aan je lijf. You don't wanna fuck with me. Hier pijp van zijn zwijs aan mijn waist. Wie zijn white of je face. Wordt die race en het pijn. Kan me sporten aan je zee. Zij is fake. Staan fake. Hey! Ja, van geboorte af. Ja, die dreef zo ingebracht. Een superstar met lijst van boel camera's. Ik kan niet helpen, dus is hoe I am, son. Afrikaans rijmkleed spelen. Afrikaans rijmkleed spelen. I'm starting to the quick flits, motherfucker. You just a bitch, stars in your cup and explodes as a guest card. Niggas open, they go for the stairs, brass in your pocket, they shoot the dive. Kiss. Zij weet die klok is een pissen. Zij weet die fabriekse dood zijn. Zij weet die sloot aan het. Zij weet mijn stijl is een kiss. Laat focus op 100%. Kom maar die paas, laat ik gewoon naar die zin. Ik is het focus, het kop erop in. Ik is het god, dan go voor die pins. En voor home met die ding is like oh. Zij weet die crew waar die flips. Ja, dat is die crew waar die flips. Je hoor je crew zal ik flik. Zij moet het groeien is flik. Zij moet groeien is stress. Dus je bek in de speed. Zo van geboorte af. Ja, die trekt zo eerst, bra. Een superstar met lijst van boel camera. Ik kan niet helpen, dus is hoe I am, son. Wat zit zij? Afrikaans rijmkleed spelen. Afrikaans rijmkleed spelen. Oh, ik rij op de krij met een handzaag. Slijp de lijntjes van de afstand. Kijk, het is gewoon maar, niggas loren me in mijn micro's. Zat hier jou aandag, ik kan schoolgraas. Ik kom gewoon tot jou aanval. Strukken niet eens van het type dat die is een kakskamer. Op je aantaal, maar je snacht man, life vol. Ik kan play aan, maar ik ben op jou en jou. Als je het aan maakt, meteen ik krijg alles. Ik kan ook bij fokken van jou. Ik is zo groot en ik geef, ik kijk af van niemand, ik kijk op naar mezelf. Die niggas maak hier op boek, ik maak foto's op niggas weer in jou. Kan het jou zijn, laat me zeggen, zet die rekkels uit die kappers mannen uit. Je moet zijn afdaad, ze blijven op mij trekken, je kan broers. Ze kan ze schijf met die breekkracht op een lipje reis. Ze blijven op me niet eens, hoe je denkt, zij is wijs. Je sloot op een graf, dat die gaat je bloemen krijgen. Oh, nu van geboorte af. Ja, die drijft zo eerst, bra. Een superstar met lijst van boel camera. Hoe op camera? This is who I am, son. Afrikaans rijmkleed spelen. Afrikaans rijmkleed spelen. Wat zit zij? Wat zit zij? Hey, sounds baby. Okay guys, sit down here. Young Felix, aka Sally Rippin, aka the Cops of Bullen. Yeah. So, El Phoenix, tell us what inspired you to start rapping? Basically, to keep me out of trouble. So I was one of those guys. I'm always indoors. You understand?
So yeah, I didn't have much friends when I grew up alone, you know. I'm my mommy's only child, you know. So yeah, that's made me start rapping because well, I was always indoors listening to the radio, yeah, listening to music, Will Smith CDs and stuff. My mommy bought me, you understand? So yeah, that made me really start rapping. Listening to Slim Shady music and stuff. Wow, yeah, wow, I'm growing up. Okay, now tell us what inspired your name? Why the name El Phoenix? El Phoenix, the EL comes from Alfredo, that's my name, Alfredo. And Phoenix, I when I was on school, I always wanted a name that has an X in it, you understand? So I was like chasing names with X's, like Onyx and, you know, but they always told me, nah, you fire, man, you fire. So my first name, I wanted to go with Pyro. But it didn't work out, so I was still chasing the X, you understand? So I got the Phoenix. I'm like, oh, I'm the Phoenix, like I'm the Reaper. I'm like Rise from the ashes. I'm like that beautiful bird, you understand? Yeah. Yeah, so yeah, the fire comes from that. Okay, People's telling me, yeah, fire. it's fire. Because you're all fire. And I really enjoyed that album. Just gonna put that out there. And wait, almost forgot my last question. She's not even related with us. For my personal interest, do you have any favorite songs that you have written? Hey, Brass, no, the one that I did for my wife. I really like that song. I'm planning on doing a visual English here for that song. And one of my favorite songs also coming up now is Bloodsport. It's not out yet. It features Light on it, yeah. That's gonna be bigger than Petro, I think, because I think the vibe. I think that boom bap thing I like. So yeah, it's more boom bap for the world, you know. And I actually really like beats that have like pianos in it and all that stuff. Now, is there any particular reason for that, or do you just like it? As long as the snares and the drums is very